Asuya, size. Ik gaat die beat veel aanvat. Ja. Haha. Tilde gebeuren in woorden als kalette, stakies verschillende soorten. Mensen gaan dood van al die moorden, want er staan samen. Van ik was nou moeg van die tranen, moeg van die gannen. Zodat is nou tijd om jezelf te veranderen. Zo los nou die trotties en krijg je emotie en geef die beste. Vandaar je succes nou die life als het beste. Als ze niet werkt, dan wie gaat jou kistbouw? Als het jou een les pakt, zo geef maar jouw beste. Dan kan je zelf in dan van die resne en eer net je moeder en God zal je blesne. Als ik kan mooi denk ik was een racisme. Bangkoek in klasse in sprong oor die hekken. Ga week op die plaats en dan zet ze je op het trekken. Ja. Ik was nou moeg van dit project, van wat moet niks meer. Als het dan lekker om mijn anti zijn haarkie te breken. Van wat moet ik vragen als hij weet is verkeerd. Maar mensen dood, van morgen als het zij, zo hou je gereed. Hij kan dus nou weg, zij kan niet eens eet. Zij loont ze met jou, wanneer gaat ze leren? Ze stopt nou die moorden, van die man gaat nog jou. Maar nou is het al laat, als mijn poes bij jou deur. Dan gebeur, maar mensen willen leren. Ze zet maar jezelf, maar nou eerste. Dan maar aan de naaste, van dat punt maak je eerste. Zij is vroeg bij de huis uit, daar komt ze naar ere. Heb ze van mij dat ze niks van jezelf ook maar net donkey. Maar dan gaat ze één dag besef, dus ze kindje ze lust. Nou die eentjes en stop, nou die drankje, maar nou is het te laat. Dan gebeur, maar ik kan wel praten. En zij wat die wel luisteren, ik ga staan in die straat. Zij zal aan zien hoe die dingen voor jou afgaan. Zij zal gestraft worden, want zij is een straf man. Nou gaat ik jou face, ik kan hou voor mijn taf man. Ik kan gaan met die kom zo ik geef die laf man. Los maar je huid en wat zo ik rip. Zoet zij moet maar kijk mijn brood, zij moet uit mijn brood. Maar mijn nummer ze talen, ik niet schrijf mijn brood. Ik kan zoen ja, Junior blijkt mijn brood. Ja brood is mijn moves, hoe ik sta in zo'n koersen. Ik kan wel iets zijs op een maatje. Maar nu kom op je nummer zeg betekent hij zo rijdt. Maar ik is die naar madame, ik kom aan lijkbare dakers. En hier kom ik weer die, zij wat vakers. Hou voor jou wakker, hoe kom ik weer die, Suze makker en ik is kan kaken.